Hallo, ze ik nu bij aanvang een beetje mijn rutje stellen over je bord. Ik weet dat is also on en off, aber ik de mijn kinderen thuis schuld geven. En ja, ik kan zeggen, een 3 jaar met baby ook. En dan zie ik ook nog schwanger, zodat dat alle typen deel. En dan speelt zich dat immer so. En dan is dan een groot am Schwung. En dan passiert er wel something dat ik nog niet wieder schaffen damit kan. So, ja, dat wordt dan dat immer so handträge ist, aber doch, like, meine Kinder thuis schuld geven, dat is toch, like, wat voor mij het wichtigste is. Aber ja, nu groot, like, schwätze ich dat zo, zijn ik een betere Punkt waar met mijn baby, die heeft, like, een zeer zware tijd gehad met zijn teen. Aber ja, nu groot, daar ik me, dan war in Deutschland ruit merken. En een ding wat ik best wil zijn, like, wenn ik da über reden, das muss sein über thuisgeburt en hospital. Ik weet, like, ik word het immer merken, proeven zo te horen dat thuisgeburt is beter. En dat is niet dat ik proef mensen integreren, wat du wel im hospital geburt haben. Dat denk ik, like, einer kan im hospital ook niet goede geburt haben. Der oorzaak waarom ik dat is dat zijn, like, wat er im hospital passieren kan, compared to, like, wat er thuis passieren kan. Als je plus, wanneer je thuis geburt hebt, du zijn weniger machine, weniger drugs, wat einer kan gebruiken. En dit is waarom dat wichtig is, dat einer dort kan aanzien, like, wo dat uitkomt dat. Wens even, like, wanneer je dan denkt dat, like, hoeveel baby's sterven dan, like, hoeveel baby's in de thuisgeburten sterven dan, oder hoeveel baby's im hospital sterven dan, oder, like, wanneer früh blijden dat, op wanneer steden früh, dan blijden dat. En meest al zijn dingen, wanneer je nu kijken dat, wanneer je thuisgeburt geven dat, dus een kleinere mogelijkheid dat de dingen doen aardig gaan compared to een hospital. En dat is, wens je weniger dingen einer te den Körper doen dat, je betere mogelijkheid is door, dat de geboorte kan fijn uitkomen. Wens je meer einer den Körper verstimmeln dat, je meer als du dan wat du aardig gaan dat. Je doet like, even like, wanneer zich wat laat aanmerken, om de geboorte brengen am drijven. Dit is eigenlijk wat zo schädel geht für den Körper. En dit meint voor hier in Canada, du kost niet tussen je geboorte gaan wanneer die laatst wordt aanmerken, om te brengen am drijven. Wanneer er zijn drugs gebruiken dat, dan moet einer automatisch im hospital geboorte geven doen. En dit is waarom dat niet meer hacher is, dat de hospital geboorten dan uitkomen doen. Wegens dat is groot, al die machines en de drugs wat einer den Körper aanmerken dat, dit zijn dingen, wat de uitkomen van de geboorte en dan merken doen. So dat is niet dat ik proef dat hospital erop te gaan en dat het zoveel beter is, like, tussen die geboorte gaan. Dat is ganz oké, wanneer mensen wel im hospital die geboorte gaan. Dat is plus dat einer zal dat verstoren, dat je doet, like, je meer dingen doe die laat te doen, je grater is de mogelijkheid door, dat du was niet een goede geboorte gaan. So even wanneer du was een geboorte im hospital gaan, dat is ganz oké. Du kost een goede geboorte im hospital gaan. Dat is best, like, till je meer du nee zijn des, je beter